Shalom. Shalom allemaal. Hebben jullie gezegende week gehad? Ja, wie heeft een gezegende week gehad? Oh, iedereen, amen. Het is goed. Geef hem een applaus. Halleluja. Woe! Goed om hier te zijn. Wat een eer ook om God te mogen dienen. En ik ben ook blij dat de gemeente van God hier aanwezig is. Amen. Blije gezichten. Goed om te zien hoor. Halleluja. Dat is God. God is goed. Ja, zoals veel van jullie al weten, we hebben het moeilijk gehad de laatste tijd. Maar ik wil toch echt getuigen dat God goed blijft. We hebben nooit echt helemaal moeilijk gehad uiteindelijk. Want ik geloof dat God ons nooit in de steek heeft gelaten. Hoe zwaar op de trommel, God is goed. Halleluja. Daarom het enige wat ik kan doen voor God is voor hem zingen, voor hem muziek spelen en zeggen hoe geweldig hij is, hoe mooi hij is. Daarom willen we een liedje gaan zingen. Beautiful Savior.
Oh
puji syukur. Alles wat hij in ons leven heeft gedaan. Iedereen van ons, denk ik, hier weet dat hij ons nooit echt in de steek heeft gelaten. En daarom zijn we dankbaar voor hem. Laten we het liedje gaan zingen.
Yesus. Ku bersyukur Tuhan. Dankbaarheid voor alles wat u in ons leven hebt gedaan, Vader. Kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Kami bersyukur kepadamu. Kami tinggikan namamu. Kami muliakan namamu. Kami besarkan namamu, Yesus. Allah segala di dalam hidup, Rajamu, kebenaranmu itu bagianku.
Kami bangga mempunyai Bapa seperti Engkau. Wij zijn trots dat wij zo'n vader hebben net als Bapa yang selalu melihara anak-anakmu. een vader die altijd voor zijn kinderen Bahkan Bapa yang selalu mencukupi segala keperluan kami. zorgt. Altijd genoeg geeft. Terima kasih Bapa. Dank u wel, vader. Terpujilah namamu. Wat is uw naam? Kami percaya bahwa Engkau hadir di tempat ini. Wij geloven dat u hier aanwezig Bahkan bent. Engkau bertakhta di atas puji-pujian U kami. zit op de troon van onze lofprijzing. Biarlah rohmu yang kudus Dat de Heilige Geest terus bekerja di dalam hati kami. altijd gaat werken in onze hart. Bukan hanya di dalam hati kami, Niet alleen maar in onze hart, tetapi dalam pikiran maar kami. ook in onze gedachten. Ubah pikiran kami Verander onze gedachten. seperti pikiran Yesus. Dat het net als de gedachten van Ini doa Jezus kami wordt. kepadamu. Dit is ons gebed. Karena kami percaya En wij geloven bahwa Yesus adalah Raja dari segala raja. dat Jezus koning alle koningen is. Yesus yang menyelamatkan kami. Jezus heeft ons gered. Dengan darahnya Engkau telah menghapuskan dosa-dosa kami. Zijn heeft hij onze zonden gewist. Terima kasih Yesus. Dank u wel, Jezus. Mari Roh Kudus bekerja Heilige di Geest, setiap anak-anakmu in ini. ieder van uw kinderen. Di dalam nama Tuhan Yesus In de naam van Kristus. Jezus Kami Christus. berdoa dan mengucap syukur. We gebeden en gedaan. Mari kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Haleluya. Silakan duduk. Halleluja, jullie mogen zitten. Tos dulu. Sebelah Ini kanan dulu. tos. Tos. Ya. We zijn rechts even toasten. Aku diberkati Tuhan. Ik ben gezegend door de Heer. Yang di ruang kami juga katakan aku diberkati Tuhan. Degenen die thuis zitten, wij zijn ook allemaal gezegend door de Karena Heer. Dia yang memberkati kita, Want Hij heeft ons gezegend. yang memelihara kita, Hij heeft dus ons ook. Dia yang menjaga kita, Hij waakt over ons. dan Dia yang memberikan kita kekuatan. En Hij geeft ons ook kracht. Dia yang memberikan kita kesehatan. Amin. Hij geeft ons Haleluya. Halleluja. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Wow. Selamat pagi. Goedemorgen iedereen. Tuhan dahsyat. Amin. Onze God is groot. Amin. Sebelumnya saya mau memberikan kepada Tommy namanya. Oké, dus Selamat datang Tommy. onze broeder Katakan Tom. dulu dong, selamat datang. Welkom zeggen. Saya kenal dia sudah lama Ik ken hem al heel lang. dan juga sudah lama tidak pernah lihat dia lagi. Maar ik heb hem al heel lang niet Kami gezien. puji Tuhan. Maar prijs de Heer. Ketemunya di rumah Tuhan. Amin. We zien weer in de huis van de Heer. Mari kita buka firman Tuhan. Laten we het woord even openen. Sebelum kita membuka firman Tuhan, Voordat we het woord gaan openen.
Mari kita berdoa. Laten we bidden. Roh Kudus, Heilige Geest, kami membaca firman, wij gaan het woord lezen. urapi telinga kami, Zegen onze oren. setiap yang kami mendengar firman-Mu, Alles wat wij horen van het woord, agar menjadi tema di dalam kehidupan kami. dat het een thema wordt in ons leven. Karena kami percaya Want wij geloven bahwa iman timbulnya dari pendengaran, dat geloof die komt van het horen. dan pendengaran itu dari firman-Mu. En het horen komt van het woord. Di dalam nama Tuhan Yesus In Kristus, de naam van Jezus kami Christus berdoa dan mengucap hebben syukur. we gebeden en gedaan. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Nah, 3 minggu lalu, of 4 minggu yang lalu, 3 of 4 weken geleden saya mengatakan tentang terobosan. heb ik gepreekt over doorbraak. Amin. Amen. Tapi minggu pertama, Suster Lydia Maar de eerste week is membawakan dus Lydia tentang hati. heeft dus gepreekt over hart, ons hart. Saya membawakan terobosan. Ik heb dus de doorbraak doorgegeven. Ibu Nana membawakan keluar dari kenyamanan. Ibu Nana heeft dus uitstappen van jouw comfortzone. Kebanyakan kita mempunyai luxe problemen. De meeste van ons, we hebben allemaal een luxe probleem. Amin. Amen. Untung aja lu coba kalau Gelukkig is dat een luxe probleem, geen arm probleem. ya, puji Tuhan. Prijs de Heer. Kalau kita perhatikan saudara-saudara, Als wij dus even op gaan letten, broeders kita en tidak zusters, pernah mengetahui apa yang terjadi 1 menit kemudian ini. wij kunnen dus niet weten wat in de volgende minuut zal of kan Kita gebeuren. tidak tahu apalagi 1 jam kemudian, Wij weten ook niet wat in de volgende uur zal of kan gebeuren. apalagi 1 hari kemudian. Vooral 1 dag later. Kita tidak tahu apa yang terjadi. Wij kunnen niet weten wat er gaat Tetapi gebeuren. puji Tuhan, Maar prijs de Heer, Tuhan yang kita sembah, onze God, die wij dus Dia mengetahui aanbidden. semuanya. Hij weet alles. Pada waktu kita mengetahui bahwa Dialah yang mengetahui segalanya, Als wij weten dat Hij alles weet, dan itu kita belajar di dalam firman. en daarom leren wij van zijn Ada woord. amin saudara? Is er amen, broeders en zusters? Haleluya. Yang saya tahu, Wat ik weet, nanti bulan April saya ada vakansi. ga ik met vakantie in april. Tapi saya tidak tahu apakah itu terjadi. Maar ik weet niet of het door zal gaan. Rencana boleh, Plannen kan je maken. ya. Tetapi tahu pasti kita tidak tahu. Maar zeker weten, dat weten wij niet. Amin. Amin. Dan kita belajar dari Tuhan Yesus Kristus, En daarom leren we van onze Jezus Christus. karena Tuhan Yesus Kristus adalah Want Jezus Christus is, firman yang menjelma menjadi manusia. dus dat is het woord die mens is geworden. Amin. Amin. Haleluya. Tema Haleluya. hari ini adalah juga mengalami terobosan. Thema van vandaag is dus ook de doorbraak beleven. Kita harus, ya, biar kita punya paradigma itu kita ubah. Dus dat onze gedachten ook veranderd worden. Amin. Jangan pakai paradigma yang kemarin. Dus niet de gedachten van gisteren gebruiken. Jangan pakai paradigma kita terus, Niet onze eigen gedachten tetapi allemaal pakailah gebruiken. paradigma Tuhan Yesus Kristus. Maar de gedachten van onze Jezus Christus. Karena setiap hari baru. Want iedere dag zijn het nieuw, is het nieuw. Amin. Amen. Tadi saya katakan bahwa kita tidak tahu Zo even apa hebben yang we gezegd. terjadi 1 menit kemudian. Wij weten niet wat in de volgende minuut zal gaan Tapi gebeuren. Yesus Kristus Tuhan tahu semuanya. Maar Jezus weet alles. Haleluya. Halleluja. Injil dan iman Het woord en het geloof ya adalah suatu jalan is een weg untuk mengalami terobosan. om een doorbraak te mogen meemaken. Percaya nggak? Geloven Ada jullie amin? dat? Is Ada er amin? amen? Haleluya. Untuk mengalami terobosan, Om een doorbraak te mogen beleven, kita harus membaca, moeten wij dus lezen, kita harus merenungkan, moeten we dus erover nadenken, kita harus memperkatakan, moeten we dus gaan vertellen of gaan zeggen. dan juga kita harus melakukan. En ook moeten we dat ook gaan doen. Ada 4. Er zijn 4 punten. Membaca, Lezen, merenungkan, erover nadenken, memperkatakan,
zeggen melakukan Injil en Kristus. doen wat het woord zegt. Wow. Gimana caranya? Hoe moeten we dat gaan doen? Mari kita baca di Lukas 4 ayat 15 sampai 20. Laten we lezen in Lucas 4, vers 15 tot 20. Het duurde niet lang of hij was daar overal bekend. Hij sprak in de verschillende synagogen en stond bij iedereen hoog in aanzien. Vers 16. Yes. Hij kwam ook in Nazareth, het dorp waar hij zijn jeugd had doorgebracht. Op de zaterdag of sabbat, de plechtige rustdag van de Joden, ging hij naar de synagoge. Dat was zo zijn gewoonte. Tijdens de dienst stond hij op om voor te lezen. Wacht even. Voor te lezen. Ini membaca ya. Dus lezen. Apa sih yang dibaca sama dia? Wat heeft hij dus gelezen? Teruskan aku. Vers 17. Men gaf hem het boek van de profeet Jesaja en hij zocht het gedeelte op waar staat. Vers 18. De geest van de Heere is op mij. Hij heeft mij de opdracht en de kracht gegeven om arme mensen goed nieuws te brengen. Vers 19. Hij heeft mij gestuurd om uit te roepen dat gevangenen zullen worden vrijgelaten, dat blinden zullen zien, dat onderdrukten zullen worden bevrijd en dat de tijd van Gods genade is aangebroken. Amin. Amen. Dia ini siapa, saudara-saudara? Wie is hij, broeders en zusters? Tuhan Yesus. Dat is onze Jezus. Kebiasaan dia datang dia ke rumah ibadah raya pada Sabat, hari Sabat. Zijn gewoonte om naar de synagoge te gaan op Sabbat. Dia membaca Alkitab. Gaat hij dus het boek lezen, de Bijbel lezen. Ayat, coba lihat ayat yang ke-18. Laten we kijken even in vers 18. Oh sorry, yang 17 dulu, baru kita lihat. Vers 17. Kepadanya diberikan kitab Nabi Yesaya. Men gaf hem het boek van de profeet Jesaja. Dan setelah dibukanya, En hij zocht. apa yang ditemukan oleh Tuhan Yesus Kristus? Wat heeft hij gevonden? Waktu Onze dia Jezus, membaca. toen hij ging lezen. Apa yang ditemukan? Wat heeft hij gevonden? Firman Tuhan ya. Het woord. Di mana ada tertulis, Daar is dus opgeschreven, waar staat. ayat yang ke-18, Vers 18. Roh Tuhan ada padaku. De geest van de Heer is op mij. Waktu Tuhan Yesus membaca, dia menemukan Toen Jezus ging lezen en toen vond hij Roh Tuhan ada padaku. dat de geest van de Heer is op mij. Oleh sebab ia telah mengurapi aku Hij heeft mij dus gezalfd. untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin. Hij heeft mij de opdracht en de kracht gegeven om arme mensen goed nieuws te brengen. Orang-orang miskin di sini bukan miskin tidak punya uang, Dus de armen hier betekent niet dat ze dus geen geld hebben, tapi pengetahuan. maar denken. Dus arm in denken. Amin. Amen. Dan ia telah mengutus aku. En hij heeft mij dus uitgezonden. Tadi ayat 17 dia katakan dia menemukan. In vers 17 werd gezegd, hij heeft gevonden. Roh Tuhan ada padaku. De geest van de Heer is in mij. Benar? Hij is waar. Jadi pada waktu Tuhan Yesus membaca, Toen Jezus ging lezen, dia menemukan. heeft hij gevonden. Saya mau tanya, Ik vraag jullie, kalau saudara membaca pasti nggak saudara menemukan? als jullie gaan lezen, vinden jullie ook iets? Tuhan Yesus menemukan, dia katakan, Roh Tuhan ada padaku. Jezus heeft gelezen en toen zei hij van, de geest des Heeren is in mij. Benar saudara-saudara? Is het waar, broeders en zusters? Coba kita baca lagi ayat yang Laten we nog een keertje ke-18. lezen. Vers 18. Yuk, yang Indonesia aja ya. Orang-orang Indonesia dulu yang bahasa Indonesia. In het Indonesisch eerst. Ya, oke. 1, 2, 3. Roh Tuhan ada padaku. Stop. En nou di Nederlander. En nu in het Nederlands. De geest van de Heer is op mij. Coba kalau saudara dan saya waktu membaca, Als jullie en ik, als wij dus tijdens het lezen. kita katakan, Roh Tuhan ada padaku. En we zeggen van, de geest van de Heer is Roh op mij. Tuhan ada padaku. De geest van de Heer is op mij.
Kalau kita baca roh Tuhan ada padaku, Als we zeggen, de geest van de Heer is saudara op mendengar mij. nggak? Kunnen jullie dat horen? Iman datangnya dari pendengaran. Het geloof komt van het horen. Pendengaran dari firman Tuhan. Het horen van het woord van de Ini Heer. firman Tuhan bukan? Dit is het woord. Tuhan Yesus katakan, aku menemukan. Jezus heeft gezegd, ik heb gevonden. Ada tertulis. Het staat geschreven. Roh Tuhan ada padaku. De geest van de Heer is op mij. Dahsyat nggak saudara-saudara? Is het buitengewoon, broeders en Waktu zusters. saudara baca, Toen jullie gingen lezen, jangan baca dengan dalam hati. niet alleen maar in je hart. Waktu kita gaan baca, lezen. kita katakan, roh Tuhan ada padaku. We moeten ook luid gaan zeggen, de geest van de Heer Di is kamar op saudara, in jullie kamer. saudara nggak sendiri, pasti sama Roh Kudus. Jullie zijn niet alleen, zeker met de Heilige Geest. Amin. Amen. Karena iman datangnya dari pendengaran. Want het geloof die komt van het Dan horen. pendengaran itu adalah firman Tuhan. En het horen van het woord van Dan de Heer. ini yang kita datang tiap hari Minggu. En daarvoor komen we eigenlijk iedere Mendengar zondag. firman Tuhan. Om naar het woord te gaan luisteren. Menyatakan Om te dan proclameren melakukan. en te doen. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Waktu saya membaca ini saudara-saudara, Toen ik dit las, broeders en zusters, memang kita tahu wij weten. tiap minggu atau enggak konseling kamu harus baca firman Tuhan, Er kamu wordt harus gezegd, baca firman jullie Tuhan. moeten het woord gaan lezen. Jullie moeten het woord gaan lezen. Pagi, siang dan malam 's Ochtends, 's middags en 's avonds. renungkan. Ga erover nadenken. Ada di mana tuh firmannya? Waar is het woord? Berbahagia orang yang tidak berkumpul dengan orang pencemooh, tetapi kesenangannya adalah membaca firman Tuhan. 1 ayat 1. Psalmen 1 vers 1. Saudara-saudara, amin. Broeders en zusters, Waktu saya membaca benar. toen ik dat ging lezen, toen zei ik, het is waar. Saudara kalau membaca rekening saudara, Als jullie rekeningen gaan lezen, pasti ketemu, oh dia sudah setor saya, oh tadi kemarin saya belanja di supermarket, oh, benar nggak? ik heb geld ontvangen, ik heb boodschappen gedaan bij de supermarkt. Pasti saudara menemukan sesuatu. Jullie dus ontdekken dus iets op jullie bankrekening. Belajar dari Tuhan Yesus, saudara-saudara. Jullie Jangan moeten belajar dari leren van saya. Jezus Christus. Saya Niet van belajar dari mij. Tuhan Yesus nih. Ik heb ook geleerd van Saya Jezus dapat dari Christus. Tuhan Yesus, saudara. Saya Ik heb het teruskan van ke Jezus ontvangen saudara-saudara. en ik geef het door aan jullie. Tentang membaca. Over het lezen. Sekarang yang kedua, merenungkan. Punt 2. Erover nadenken, over peinzen. Waktu saudara membaca, Toen jullie gaan lezen, Tuhan Yesus katakan, saya menemukan. toen hij las, zei Ada Jezus, ik heb tertulis. gevonden. Er stond, Roh Kudus ada padaku. de geest van de Heer is op mij. Coba kamu saudara renungkan, Roh Kudus ada padaku. Gaan jullie even erover nadenken. Heilige Geest is met jou. Wow. Pada waktu saya renungkan, Toen ik dat erover ging nadenken, Roh Kudus ada padaku. dat de Heilige Geest in mij is, Roh yang memberikan damai sejahtera. de Geest die de vrede geeft. Roh yang mengajar. De Geest die ons leert. Roh yang selalu memberikan kekuatan kepada kita. De Geest die ons altijd kracht geeft. Tadi Renski juga kita bersyukur apa yang telah terjadi dalam kehidupannya dia. Renski heeft zo even ook gezegd. Hij Tetapi is roh yang dankbaar mengajar dia wat terus alles mendorong is gebeurd in zijn leven. Maar de Heilige Geest untuk bersyukur. duwt hem verder om te blijven danken. Coba renungkan itu saudara-saudara. Ga erover nadenken, broers en zusters. Siapa yang melawan kita Wie is tegen ons kalau roh Allah ada pada kita? als de Heilige Geest in ons is? Nanti saya kasih contohnya juga. Ik geef zo dadelijk een voorbeeld. Merenungkan kita sudah, ya. We gaan dus erover nadenken, dat is punt 2. Yang ketiga, Punt 3. memperkatakan. Zeggen, Lukas 4 uitspreken. Lucas 4, ayat 18 dan 19. Ini yang baru saja kita bicarakan. vers 18 en 19, die we net erover gehad hebben. Kita harus katakan, saudara-saudara. Wij moeten dus uitspreken, Roh broers en Tuhan zusters. ada padaku. De geest van de Heer is op mij. Oleh sebab ia telah mengurapi aku Hij heeft mij de opdracht untuk menyampaikan kabar baik om de goed nieuws door te brengen kepada orang-orang miskin. naar de arme mensen toe. Dan ia telah mengutus aku. En hij heeft mij dus de opdracht gegeven. Coba renungkan itu. Ga hier erover nadenken. Renungkan. Nadenken. Kalau saya renungkan, roh Tuhan ada padaku, saya tidak bikin apa-apa.
Als ik erover na ga denken dat de Heilige Geest in mij is, maar ik doe niks, Tuhan marah nggak kira-kira? wordt God boos op ons? Ja of nee? Hah? Tuhan sedih. Sedih kan? Hij is dus verdrietig. Ingat nggak ada satu orang mempunyai anak? Kunnen jullie, er was iemand die dus een kind heeft, Di Markus 9 tapi nggak usah dibaca. Markus Iya. 19 ayat 15 sampai 18. in Markus 9. Ada seorang, dia datang sama anaknya ke murid-muridnya Tuhan. Er is iemand dus die met zijn kind naar de discipelen ging. Waktu dia bawa ke murid-muridnya Tuhan, Toen hij dus naar de discipelen van de Heer bracht, dat kind, anaknya tuh dikatakan bahwa anak saya ini kerasukan setan. hij zei dat de boze geest in dat kind zit. Tetapi pada waktu kami bawa kepada murid-muridmu, Maar toen ik hem bracht naar jouw discipelen, tidak terjadi apa-apa. is er niks gebeurd. Tuhan bertanya, melihat, wih banyak orang. God zag dat er veel mensen waren. Tuhan tanya kepada itu bapak, God heeft dus gevraagd aan de ada apa? vader, wat is Kenapa er aan de hand? ribut-ribut? Waarom is er zoveel lawaai? Saya sudah membawa anak saya kepada murid-muridmu karena anak saya selalu kemasukan setan. Ik heb mijn kind naar de discipelen gebracht omdat de boze geest in hem zit. Tapi tidak terjadi apa-apa. Maar er is dus niks gebeurd. Apa yang Tuhan katakan? Wat zegt de Heer? Berapa lama lagi saya harus bersama engkau? Hoe lang moet ik nog bij jullie zijn? Sedih, saudara, sedih. Hij was heel verdrietig. Tuhan mengajar kita. God leert ons. Murid-muridnya mengajar. Diajar oleh Tuhan. Die werd ook door de Heer geleerd. Tetapi karena mereka tidak percaya. Maar omdat ze nog niet geloven. Benar. Het is waar. Kadang-kadang kita orang Kristen, Soms zijn wij christenen. kalau sudah terlalu banyak masalah, Als er veel problemen hebben, pusing kepala, dan krijgen we sudah hoofdpijn. tidak tahu apa yang dia perbuat, Weten wij niet wat wij moeten gaan doen, opgeven. geven we op. Ik ga niet meer naar de kerk. Ik ga niet meer naar de kerk. Zoveel dingen, zoveel dat, moet dit, moet dat. Doe dit, doe dat. Tulat, tulit, tulat, tulit. Padahal kita sudah diajar sama Tuhan, baca, pasti kau akan menemukan. Terwijl God ons eigenlijk zegt van, ga lezen, dan krijg jij de uitweg. Karena dia katakan begini, Omdat hij zegt, akulah jalan, kebenaran dan kehidupan. ik ben de weg, de waarheid en het leven. Jalan yang tertutup, Dus een gesloten Tuhan weg bukakan jalan. Amin. zal hij dus openmaken. Pasti Zeker. Tuhan buka jalan. Hij zal zeker een andere weg openen. Banyak perkara Veel yang problemen tak dapat ku mengerti. die ik dus niet kan begrijpen. Waktu saya punya anak dulu, Toen ik dus maksudnya baru mau masuk dewasa. toen mijn kinderen volwassen werden, Mau masuk dewasa, saudara-saudara. toen ze volwassen werden, Problemen yang saya nggak pernah temukan tuh menghadapi anak-anak mulai dewasa. toen de kinderen op gingen groeien, heb ik dus die problemen ondervonden waar ik dus eigenlijk niet erover heb nagedacht. Karena memang saya belum punya anak yang mau ke dewasa. Want dat waren mijn Dus eerste ze gaat kinderen die allemaal volwassen werden. Dus die problemen die wist ik niet. Saudara-saudara pusing setengah mati. 7 klinik. Ik had zoveel hoofdpijn. Waktu itu saya udah udah kenal Tuhan. Ik Cuman kenal was dus doang. bekeerd. Ik kende God alleen maar. Belum betul-betul mengenal. Nog niet echt serieus. Susah sekali, saudara. Dat was heel moeilijk, broeders en zusters. Kita nggak tahu. Wij weten niet. Pengalaman ini kita tidak ada.
Deze ervaring hebben we dus niet meegemaakt. Tetapi puji Tuhan, kita mempunyai Tuhan Yesus. Maar prijs de Heer, we hebben Dia onze kata, Jezus Christus. siapa yang lemah, letih, lesu, datanglah kepadaku dan belajarlah. Wie moe is, die kan naar mij toe. Die kan leren van mij. Kadang-kadang tuh susahnya setengah mati. Bener, saya Soms is het zo moeilijk. bener kan? Susah kan? Ja, Kita het is udah toch wel- doa, tapi kok nggak dengar juga ini anak. Het is zo moeilijk. We hebben gebeden, Udah maar dat, ditumpangin kind, tangan juga nggak dengar juga. maar dat kind die luistert niet. Je gaat voor ze bidden, maar het heeft geen succes. Bener nggak? Susah nggak? Untuk kita nih orang tua nih Voor ons, susah, sedih. voor de ouders, is het soms ook Sama heel met Tuhan moeilijk en Yesus. verdrietig. Sedih. Ook net als Jezus. Hij is ook verdrietig. Berapa lama lagi aku harus bersama engkau? Hoe lang moet ik nog met jullie zijn? Sedih dia rasanya. Hij is verdrietig. Begitu juga kita sedih kepada anak-anak kita. Kenapa tidak dengar? Daarom zijn we ook verdrietig naar onze kinderen toe, waarom ze niet willen gaan luisteren. Tapi Tuhan Yesus nggak bilang, udah gue tinggalin lu ya. Maar Jezus zegt niet van, ik laat jou achter. Gak pernah dia bilang begitu sama kita. Heeft hij nooit gezegd Coba kalau over kita, ons. wah ngapain gue kerja lagi? Als wij dat meemaken, zeggen we, waarom ga ik nog naar de kerk? Saking pusingnya ya kan. Omdat je zoveel hoofdpijn hebt. Padahal ada banyak jalan ke Tuhan Yesus. Eigenlijk zijn er heel veel wegen naar Dan Jezus bisa toe. tanya sama teman-teman rohani. We kunnen dus naar onze Bisa ke geestelijke pastor vrienden. ya kan. We kunnen naar de pastoor gaan om te Dan vragen. kalau udah nggak bisa lagi ingat firman Tuhan. Oh iya, yang lemah letih lesu datanglah kepadaku. Denk aan het woord. Belajarlah Degenen kepadaku. die vermoeid zijn, kom naar me toe. Leer van mij. Mantap nggak? Kuberikan ke kuk yang ringan. Dan krijg je dus, Bisa berat kok. een makkelijke koek. Tapi kita simpen ya naik. Maar wij gaan het allemaal Gue banyak in ons. problem nih, gak usah ada yang tahu, biar aja gue sendirian. We gaan het allemaal in ons vasthouden. Jangan kita berdoa sama-sama. We gaan samen bidden. Tadi Tuhan katakan begini, God heeft gezegd, Roh Tuhan ada padaku. de geest van de Heer is op mij. Oleh sebab ia telah mengurapi aku Hij heeft dus mij gezalfd untuk menyampaikan kabar baik, saudara-saudara. om goed nieuws te brengen, broeders en Dus zusters. ingat, Denk eraan, untuk menyampaikan kabar baik, om goed nieuws te brengen. bukan menyampaikan kabar yang jahat. Niet om slecht nieuws te brengen. Kita kalau udah dibakar ya kan ya, Als wij dus, opgestoken, ja, als men ons sudah, baru digosok kan ya. Sama, kalau saya habis cukur rambut, saya gosok mengkilat dia. krijgen we wrijvingen met de anderen. Tapi kalau kita udah digosok dengan yang lain, ya, Als we dus ruzie hebben met de anderen, pembicaraan jahat, slechte, sudah, tanduk-tanduk keluar semua. dan worden we allemaal een beetje giftig. Nah, itu yang bukan Tuhan mau bahwa kita membawakan kabar yang tidak baik. God wil niet dat wij dus slecht nieuws. Kita ingat bahwa pada waktu kita membaca, Wij moeten eraan denken, als wij dus gaan lezen, kita akan menemukan zullen we dus gaan vinden bahwa Roh Tuhan ada padaku. dat de geest van de Heer Apa yang is saya in harus ons. lakukan? Wat moet ik gaan doen? Mengabarkan kabar baik. Goed nieuws gaan brengen. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en Ini harus zusters. dikatakan terus. Dit moeten we doorgaan Saudara, zeggen. waktu mandi, Toen jullie in bad gaan, Tuhan terima kasih aku membaca firman-Mu. Heer, dank u wel. Ik heb uw woord gelezen. Engkau katakan yang lemah letih lesu, aku nih lemah letih lesu Tuhan. Degene die dus vermoeid zijn, Heer. Ik ben vermoeid. Firman-Nya katakan datanglah seperti anak-anak kepadaku. Het woord zegt van, kom naar me toe. Jangan Degene kayak die orang tua. vermoeid Kenapa zijn. nggak dibilang orang tua? Waarom wordt het niet gezegd volwassenen? Orang tua terlalu banyak pikiran, saudara. Bayar kas, bayar verzekering, Dat bayar veel rumah, problemen hebben. belum bayar utang. Ze moeten dus hun schulden gaan betalen, hun huizen gaan betalen, Banyak kan di elektriciteit gaan sini. betalen. Tapi Er kalau zit anak te veel kecil in de datang, gedachten. saudara-saudara, Maar als wij dan komen, dia mikir broeders en lagi, zusters, Papa, aku perlu sepatu. de kinderen zeggen van, papa, ik heb schoenen nodig. Dia nggak mikir bapaknya punya uang apa enggak, bapaknya gua perlu sepatu. Die denkt er niet aan van de vader heeft geld of niet. Begitu Maar tulus dia kata. hij heeft de schoenen nodig. Dat komt helemaal uit zijn hart. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en Itu zusters. katakan, Roh Tuhan ada padaku. Daarom zegt dan, de Roh geest van de Tuhan ada Heer is padaku. op mij. Kenapa sih Tuhan katakan begini? Roh Tuhan ada padaku. Waarom zegt de Heer dat de geest
in jou is. Baru dia melakukan Injil yang keempat ya. Tadi kita udah membawa, merenungkan, memperkatakan ya. We hebben dus zeggen, we hebben dus gezegd en Sekarang melakukan. gehoord. En nu moeten we het gaan doen. Pertama, membaca, De eerste is lezen, merenungkan, overpeinzen, memperkatakan, zeggen. sekarang melakukan Injil. De vierde punt is, Contohnya dari Tuhan Yesus lagi nih. dus het voorbeeld is weer van Jezus. Kita baca Lukas 4 ayat 1 sampai 13. We gaan weer naar Lucas 4, vers 1 tot 13. Lucas 4, vers 1. Jezus ging vol van de Heilige Geest uit de Jordaanvallei weg. Vers 2. De Geest leidde hem naar de woestijn van Judea, waar hij 40 dagen bleef. Daar probeerde de duivel voortdurend hem te verleiden om naar hem te luisteren. Al die tijd at Jezus niets en op het laatst kreeg hij veel honger. Vers 3. De duivel zei, als u de Zoon van God bent, zeg dan tegen deze steen dat hij een brood moet worden. Vers 4. Maar Jezus antwoordde, in de boeken staat... Stop, Ibu. Di mana? In the book. Waktu dia menemukan sesuatu, in the book. Toen hij iets dus ontdekt heeft, staat het in de boeken. Staat dat er in het leven belangrijke dingen zijn dan brood alleen. Firman Tuhan, Dit is het woord. dia lakukan nggak? Heeft hij dat gedaan? Ja. Dia lawan si iblis. Dan ging hij tegen de duivel in. Mari lagi, lanjut. Vers 5. De duivel nam Jezus mee naar een hoogvlakte en liet hem in een oogopslag alle koninkrijken van de wereld zien. Vers 6. Kijk, zei hij, dat zal ik u allemaal geven, met al hun roem en eer erbij, want het is allemaal voor mij. Dirayu, saudara-saudara. Hij werd verleid. Benar nggak? Dikasih. Hij Apa yang geeft saudara alles, mau? de duivel geeft alles wat je wil. Kalau udah devil rayu saudara-saudara sudah pica-pica. Mata buta. Als de duivel jou gaat vleien, dan Je ogen wordt blind. worden je ogen helemaal verblind. Selama je oren wordt doof. Je krijgt dove oren. Alleen je neus kan het goed ruiken. Ah, dat is... Hati-hati saudara-saudara. Wees waakzaam, broeders en zusters. Firmannya Yohanes 10 ayat 10. En het woord van Johannes 10, vers 10. Pencuri datang untuk mencuri dan membinasa. De dief komt alleen maar om te stelen en om alles kapot te maken. Tapi aku datang untuk memberikan Maar ik kom kehidupan. om je leven te geven. Amin saudara-saudara. Amin. Beda jauh bro. Ya nggak ya? Het is zo'n groot verschil. Ayat yang ke-7 bro. Vers 7. Ik geef het aan wie ik wil. Als u mij aanbidt, krijgt u het allemaal. Amin. Waduh. Ditawarin, lu mau nggak $1 juta? Hij biedt jullie aan. Willen jullie $1 miljoen? Nah, mulai kan terpikir kan ya. We gaan dus erover nadenken. $1 juta. $1 miljoen. Saya pernah mengalami begini. Mungkin saya udah pernah cerita di sini. Ik heb dus iets meegemaakt. Misschien heb ik dit ooit verteld. Waktu itu kita masih di Wok restoran. Siapa yang pernah mengalami di Wij restoran? waren toen nog bij het Bok, in het Bok-restaurant. 1, 2, 3, 4, 5. Oke. Oh, jadi masih baru ya? Oke. Dus het is nog een beetje nieuw. Waktu itu kita sewa restoran di atas. We hebben dus in het Bok-restaurant een zaaltje gehuurd boven. Setiap bulan saya bayar dia Iedere maand betaal ik hem. cash. Januari, Kontan. Februari, Maret, Januari, februari, maart. April saya nggak ketemu dia. April heb ik hem niet ontmoet. Saya simpan. Heb ik dus bewaard. Het Amplopnya geld. saya simpan. Het envelop heb ik bewaard. Bulan Mei saya nggak ketemu dia lagi. In mei heb ik hem ook niet ontmoet. Saya simpan. Heb ik bewaard. Saya taruh di laci. De envelop heb ik dus in de lade gestopt. Ada 2. 2 enveloppen. Juni saya nggak ketemu dia lagi. In de maand juni heb ik hem ook weer niet ontmoet. Ternyata dia sakit, saudara. Dus hij is ziek. Die Lopan is ziek Lopan geworden. ziek. Lopan is ziek. Sudah. De 3 amplop. Dus 3 enveloppen heb ik bewaard. Pada waktu itu saudara-saudara, Op dat moment, broeders en zusters,
Kalau nggak salah 2012. Als ik me niet vergis, 2012 bij de Bok. Saya ZZP'er. Ik was toen ZZP'er. Saya nggak ada kerjaan. Ik had geen werk. Saya kekurangan uang. Ik kwam geld tekort. Saya harus bayar rumah. Ik moest dus mijn huur gaan betalen. Istri saya nggak tahu. Mijn vrouw wist niet. 2 bulan saya nggak bisa bayar rumah. 2 maanden heb ik de huur van mijn huis niet kunnen betalen. Saya bingung, saya kelaci. Ik was een beetje verward. Ik Saya ging naar de menemukan 3 lade toe. envelop ini, saudara-saudara. Ik wou dus 3 enveloppen open gaan maken, broeders en Saya zusters. lihat, wow, Maar ik zag het. persis 2 bulan. Precies de huur van 2 maanden van mijn Jumlahnya huis. tuh persis untuk bayar rumah. Dus het was precies 2 maanden huur wat ik dus kan betalen voor mijn huis. Berperang Het ging dus, di pikiran saya. het is dus oorlog in mijn hoofd, in mijn gedachten. Dulu kita orang-orang jahat. Vroeger waren we dus slechte mensen. Saya dibilang tipsani. Ibu sana sini. Oh. Mensen, dat ik dus hier en daar iedereen gaat verlakken. Berperang. Oorlog in mijn hoofd. Terus berperang, saudara. Ik had door maar oorlog in mijn Saya hoofd. berdoa di dalam nama Tuhan Yesus. Ik heb gebeden in de naam van Jezus Christus. Filipi 4 ayat 19. In Filipijnzen 4 vers Bapakku 19. yang mencukupi segala keperluanku menurut kekayaan dan kemuliaan Yesus Kristus. Mijn vader die zal mij dus alles genoeg geven volgens zijn plan. Ini firman selalu kalau saya pulang dari kerjaan, saya mandi, saya katakan, Bapak terima kasih Engkau telah memenuhi segala keperluanku menurut kekayaan dan kemuliaan Yesus Kristus. Dit woord die heb ik altijd in mij gehouden. Als ik dus thuis kom van mijn werk, ga ik dit altijd zeggen. Firman ini 3 kali saya selalu katakan sampai sekarang. Dit zeg ik dus iedere keer 3 keer. Saya Iedere bangun dag pagi, 3 keer. saya katakan, Als ik dus thuis pulang ben, kerja, saya katakan, als ik dus in bad ga mau tidur, saya katakan. en als ik dus ook weer ga slapen. Karena Tuhan Yesus ajar kita membaca, merenungkan, katakan, melakukan. Want Jezus leert ons om te lezen, te doen, erover na te denken. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en Waktu zusters. pikiran saya terus berperang, saya berdoa. Toen er in mijn gedachten oorlog was, heb ik dus gebeden. Ibu Nana nggak tahu kalau saya punya amplop itu. Mijn vrouw Nana die wist niet dat ik die 3 enveloppen heb. Ibu Sisil tidak tahu. Ibu Sisil wist dat ook niet. Akhirnya kira-kira bulan Juli, Dus uiteindelijk in de maand juli saya ketemu dia, Lopan. heb ik dus deze Lopan ontmoet. Saya tanya kenapa lama nggak ketemu. Ik vroeg hem waarom ik hem zo lang Dia niet heb ada di gezien. rumah sakit. Hij was ziek, in het ziekenhuis lag hij. Ingat waktu dia nggak bisa jalan. Hij kon dus niet Dia lopen. punya list dia kalau nggak salah. Hij heeft een liesbreuk. Kita masih doakan. We hebben nog voor hem 2 gebeden. minggu kemudian dia jalan benar. Baik. 2 weken later kon hij goed lopen. Akhirnya saya bikin asprak sama dia. Uiteindelijk heb ik een afspraak gemaakt met Saya bilang, hem. saya mau makan di restoran kamu. Ik zei van, ik wil in jouw restaurant gaan eten. Itu hari Senin kalau nggak salah Mama. Dat was op een maandag, dacht ik. Kita makan di situ. We gingen daar eten. Saya undang Lopan duduk juga sama-sama saya. Ik heb hem geroepen om met ons samen te gaan zitten. Saya katakan begini. Ik zei tegen hem, Bulan April, Mei, Juni. in de maand april, mei en juni, Apakah saya sudah bayar? heb ik betaald, ja of nee? Tuurlijk. Ja, tuurlijk, zeg Je ik. betaalt altijd elke maand. Je betaalt toch altijd iedere maand. Dia ke kantornya, dia lihat lagi. Hij ging naar zijn kantoor toe en ging weer Ada. even nakijken. Het stond erop, Menurut dia ada. volgens hem was het. Hebben wij dus betaald. Saya bilang lihat yang benar. Ik zei nog, ga goed kijken. Dia bilang sudah bayar. Hij zei van, jij hebt betaald. Saya bilang tidak, belum. Ini uang. Ik zei van, nee, hier is het geld in een Januari envelop. 2012. Of April. April 2012. Mei 2012. In mei 2012. En juni 2012. Dia ngeliat saya. Dia buka lagi. Hij ging weer, Yang dia lihat Zijn April, boeken Mei, Juni 2011. wat hij dus nagekeken heeft, was dus april, mei, juni in 2011. Die zit In plaats er van dan. 2012. Di depan saya dia nangis. Voor Teddy heeft deze loopbaan dus ging die huilen. Baru saya lihat, ini Tuhan. Toen heb ik gezien, dit is Saya onze percaya God. bahwa dia dijamah oleh Tuhan. Ik wist dat God hem aan heeft geraakt. Tetapi pergumulan saya pada waktu itu, Maar mijn strijd op dat moment, saya tidak punya uang.
Ik had geen geld, tetapi ada uang gereja. maar het is het geld van de kerk. Pergumulan yang berat. Een hele zware strijd. Saya membawakan firman Tuhan selalu mengasihi, mengampuni. Ik geef het woord altijd over liefhebben en vergeven. Jangan jadi oplifter. Ja, dat je dus geen oplichter moet Karena worden. saya pernah di sana dulu juga. Want ik was ooit daar. Apakah saya harus melakukan lagi? Moet ik dat nog een keertje gaan doen? Apakah saya harus jatuh lagi? Moet ik dan nog een keertje gaan vallen? Apakah saya harus menyedihkan Tuhan Yesus? Moet ik God dus weer verdrietig maken? Tuhan ajar kita. God leert ons. Katakan firman itu. Zegt Dan over het aku woord. diurapi untuk memberitakan kabar baik. En ik ben gezalfd om het goede nieuws door te geven. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Mari kita teruskan. Laten we verder gaan. Ayat 19. Of ayat. Vers 8. Ya. Jezus antwoordde: Er staat in de boeken dat wij alleen God mogen aanbidden en niemand anders. Benar. Is het waar? Pada waktu satu bergumul dengan uang itu, Toen ik de strijd had met het geld, kalau saya kalah, als ik verlies, berarti saya menyembah uang itu. dat betekent dat ik dus het geld Karena ga kekurangan aanbidden saya. door mijn tekortkomingen. Tetapi saya tahu saya menyembah Dia. Maar ik weet dat ik dus hem aanbid. Bapakku yang mencukupi segala keperluanku menurut kekayaan dan kemuliaan Yesus Kristus Tuhan. Mijn vader die mij dus gewoon heel allemaal, die mij voorziet in alles wat ik nodig heb. Amin, saudara-saudara. Amin, broeders en zusters. Apakah Tuhan yang sama bukan ada di dalam hati saudara? Is dat dan niet dezelfde God die in uw harten zit? Ada di hati saudara, ada di hati saudara, ada Is di in hati jouw saudara, hart, is ada in di jouw hati hart. saudara, ada di hati saudara, ada Is di in jouw hati hart. saudara, ada di hati saudara. Is in jouw hart. Katakan, Zegt, Roh Tuhan ada padaku. de geest van de Heer is met mij. Bukan Roh Kudus, tetapi Roh Kudus. Dus geen Melaatse ziekte, maar de Heilige Geest. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Kita lanjutkan. We gaan verder. Vers 9. Daarna nam de duivel hem mee naar het dak van de tempel in Jeruzalem. Masih dicoba lagi. Hij wordt nog een keertje uitgeprobeerd. Als u de zoon van God bent, zei hij, spring dan naar beneden. Als u de zoon van God. Ga lekker springen. Dan kun je lekker vliegen. Maar je moet eerst Red Bull drinken. Bahaya ya, dia punya verleiding. Ja, het is Gevaarlijk. een gevaarlijke verleiding. Oké, nog goed. 10. Vers 10. Want er staat in de boeken dat God zijn Er engelen... staat in de boeken. Ja. Balik lagi saudara-saudara. We gaan weer terug, broeders en zusters. Geen kinderboeken. Ja, geen kinderboeken. Ayo ulang lagi. Ja, want er staat in de boeken dat God zijn engelen zal sturen om u te beschermen. Wow. Bukan Teddy yang dikirim, tapi Die wordt niet gestuurd, maar malaikat-malaikat. zijn engelen die worden gestuurd. Jadi saudara waktu membawa kabar baik kepada teman-teman saudara, Dus als jullie dus goede nieuws naar jullie vrienden brengt, Tuhan selalu ada. God is er altijd mee. Dan malaikat-malaikatnya juga sudah dikirim sama Tuhan. En ook zijn engelen wordt gestuurd door de Heer. Halleluja. Ayo ibu 11. Vers 11. Zij zullen u opvangen, zodat u niet te pletter staat. Niet te pletter sla. Ja. Banyak yang sakit, yang tergeletak. Er zijn veel zieken die dus moeten gaan liggen. Tapi anak-anak Tuhan dia berceria, saudara-saudara. Maar de kinderen van de Heer, Baca die terus zijn dus Mazmur allemaal blij. 91 di rumah nanti ya. Lees in de Psalmen 91 straks. Vers 12. Jezus antwoordde, maar er staat ook dat men God niet mag uitdagen.
Saudara-saudara, seluruh dunia ini tahu bahwa Omikron. Broeders en zusters, de hele wereld weet over Omicron. Betul nggak? Tapi jangan sok tahu datang ke tempat itu rame-rame terus gue nggak bisa nggak ada apa namanya gue kuat nih. Maar wees dus niet hoogmoedig en ga dus overal, Berjaga-jaga. overal naar alle plaatsen toe. Je moet waakzaam blijven. Jangan Waakzaam menantang ya. blijven. Oke, yang ke-13 Niet terakhir, provoceren. dengar nih. Vers 13. Zo probeerde de duivel op alle mogelijke manieren Jezus om te praten, maar zonder succes. Daarom liet hij hem voorlopig met rust. Di sini, daarom liet hij hem voorlopig. Jadi kita mesti tahu. Dus wij moeten weten. Ini setan kabur kan sama Yesus. De duivel is dus weggegaan van Yang Jezus. dijawab sama firman Tuhan. Hij werd dus door het woord weggejaagd. Jadi waktu itu masalah nggak kalau kita di verleiding sama setan? Dat is een Masalah. probleem als de duivel ons gaat verleden. Is het een probleem toch? Mungkin kita dapat masalah. Misschien hebben we problemen gekregen. Bukan gua dalam nama Tuhan Yesus keluar apa segala. Niet dat je zegt in de naam van Jezus ga weg. Baca dulu firmannya. Eerst lezen over het woord. Habis baca firman baru katakan. Bang, Als je het woord hebt gelezen, dan pas zeggen. waktu kita hantam dia keluar di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Als we de duivel wegjagen in de naam van Di Jezus sini Christus, dikatakan dia pasti pergi, zal hij dus zeker weggaan. tapi voorlopig. Maar voorlopig. Maksudnya apa? Wat betekent dat? Supaya kita terus bersama Tuhan. Dat we dus altijd met de Heer zijn. Jangan pikir masalah ini sudah kelar, kita relax ya lah. Niet Cerutu, ya kan? Niet zeggen, dit probleem is opgelost. Ik ga dus verder, relax verder gaan. Jelas Maar firman-Nya het is niet katakan. duidelijk. Daarom liet hij hem voorlopig. Voorlopig. Untuk sementara dia tinggalin. Dus voorlopig wordt hij dus losgelaten. Begitu kita lemah, Als wij dus zwak zijn, yang datang 1 batalion. wie komt? Een hele bataljon komt. Een hele bataljon duivel. Benar nggak? Is het zo. Itu kita harus bersiap-siap terus, Daarom saudara. moeten we waakzaam zijn, broeders en zusters. Jadi pertama apa? De eerste was lezen. Kedua, De tweede punt, erover nadenken. yang ketiga, Derde punt, yang uitspreken. keempat, Vierde punt, melakukan. doen. Kalau disuruh maafin, maafin aja. Als je dus moet vergeven, doe dat alsjeblieft. Salah apa nggak salah, maafin aja. Ben je fout of niet, vergeef. Nanti dia merasakan nih orang yang salah. Degene die de schuld is, Pasti dia berpikir, kenapa nih orang die gaat dus maafin gue ya? nadenken. Waarom gaat die persoon Padahal dus mij duitnya gue vergeven? colong. Ibaratnya gitu ya. En toch heb ik eigenlijk zijn geld gestolen. Kebakar nggak di kepala? Dus mijn hoofd Bara verbrand. api yang kita taruh di kepalanya. Die hete kolen die op ons Nah kalau tuh orang udah bara api dipasang di kepala, kalau dia nggak bertobat, Dus de hete kolen die op het hoofd paling wordt gezet. kasih obat. Kalau dia nggak mau bertobat, Niet gaat obatnya tuh firman niet gaat Tuhan. vergeven. Maar de medicijn is dus eigenlijk het woord van de Heer. Benar saudara-saudara? Saya katakan membaca, Ik zei dus lezen, merenungkan, erover nadenken, memperkatakan, zeggen. melakukan. Vierde punt is doen. Ini akan membawa terobosan di dalam kehidupan saudara. Dit zal dus een doorbraak geven in ons leven. Pasti. Zeker. 4M ya. 4M is het. Jangan 4L. Niet 4L. Kalau 4L lu lagi. 4L is J nog een keer en J nog een keer. Sekarang 4M. Nu is het 4M. Membaca, Lezen, merenungkan, over nadenken, memperkatakan, zeggen melakukan ini. en doen. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Ayo kita berdiri, kita berdoa. Kita Laten we main allemaal dulu, samen kita opstaan, nyanyi dulu kepada samen Tuhan. bidden. Laten we even gaan zingen voor de Heer. Kita semua mempunyai masalah, We hebben allemaal onze problemen. tapi kita harus berterima kasih untuk masalah ini. Maar wij moeten God danken voor dit Kita probleem. terus belajar bersama Tuhan. Wij gaan dus Amen. verder leren met onze Heer. Karena Tuhan akan Amen. menyentuh hati kita. God gaat ons hart Waktu kita aanraken. membuka hati, Als wij ons hart kita openen, membaca, wij gaan
lezen. kita merenungkan, We gaan erover kita nadenken. memperkatakan, En wij zeggen dan het. kita melakukan Injil. En wij doen het. Akan terjadi terobosan di dalam Zodat kehidupan. een doorbraak gaat gebeuren in ons leven. Haleluya. Halleluja. Betapa ku mencintai. Amin. Segala yang telah terjadi, tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa ku menyadari di dalam hidupku ini tak selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk rencana hatiku. Ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Katakan satu kalimat. Nog een keertje zeggen. Betapa ku mencintai. Amin. Segala yang telah terjadi, tak pernah sendiri dalam hidup ini, selalu menyertai. Betapa ku menyadari di dalam hidupku ini kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih.
Terima kasih untuk firman-Mu Tuhan. Dank u wel voor het woord, Heer. Sungguh kami berterima kasih. Waarlijk, wij danken u, Heer. Kau memberikan jalan untuk kami. U geeft ons een weg. Engkau memberikan kebenaran kepada kami. U geeft ons de waarheid. Bahkan Engkau memberikan kami kehidupan. U geeft zelfs het leven aan ons. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Terima kasih Tuhan Yesus Kristus. Dank u wel, Jezus Terima Christus. kasih Roh Kudus. Dank u wel, Heilige Geest. Di dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van Jezus. Kami berdua mengucap syukur. Gebeden en gedankt. Dan kita akan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Amen. Mag plaats gaan nemen? Zou jullie gezegend doen? Amen. Voordat ik ga bidden voor pastoor Kort, ik wil gelijk dus de offer gaan doen. Dan ga ik bidden voor de offer en het woord. Heeft iedereen een envelop? Als jullie nog iets hebben? Oh, voor de check doen nog niet. We gaan bidden. Dus Vader in hemel, dank u Vader voor het woord dat u ons hebt gegeven. Dank u Vader voor, ik wil bidden Vader voor iedereen, dat iedereen ook geopenbaard wordt door het woord Vader. We willen bidden Vader dat wij die verlangen zullen krijgen Vader om uw woord te lezen Vader. Dat we uw woord mogen lezen Vader. Dat we er mogen over peinzen Vader. Dat we het mogen uitspreken en ook mogen uitvoeren Vader. In de naam van Jezus Christus dat bid ik Vader. Dank u wel Vader voor de voorganger die het woord heeft gegeven Vader. Dat u hem nog meer zegenen Vader. Dat hij nog meer mensen zal aanraken. Dat hij nog meer zal spreken voor andere mensen. Voor de gemeente. En we willen bidden Vader dat hij nog meer gezegend zal zijn. Nog meer wijsheid zal krijgen. Nog meer salving in de naam van Jezus Christus. Dank u Vader. Voor het woord. Ik bid voor zijn vrouw Vader. Dat zij ook nog meer mensen zal zegenen Vader. Voor zijn kinderen en kleinkinderen. Dat het door zal stromen Vader. Dank u Vader in de naam van Jezus Christus. We willen bidden Vader voor de offer die wij zullen brengen Vader. Wilt u de handen zegenen die zullen zegenen Vader. En ook voor degenen die niet kunnen zegenen Vader. Maar we willen bidden Vader dat ze in de toekomst zeker de kerk zullen gaan zegenen Vader. In de naam van Jezus Christus Vader. Dank u voor alles. Dit is wat wij voor u kunnen geven Vader. En dank u Vader dat u de mogelijkheid hebt gegeven. Thank you Jesus. In de naam van Jezus Christus heb ik gedaan. Halleluja. Amen. You are here, moving in our midst. I
korte mededeling. Dat is voor zaterdag 5 februari, dat is volgende week, op zaterdag om 11 uur. Dan hebben wij dienst bij de Petruskapel. Adres is Plein 1940-1945, nummer 1 in Staart en Dordrecht. Dat is het enige. Ik hoop dat ik jullie allemaal daar zie. Yes. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Yes, one more time, sing. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. Proclaim. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. Even when I can feel it, you're working. Even when I can feel it, you're working. You never stop working. Yes, you never stop
You never stop working. Thank you. We thank you. Oh, hallelujah. We praise you. We adore you. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I can see it, you're working. Even when I can see it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I can see it, you're working. Even when I can see it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I can see it, you never stop. You never stop. You never stop working. Kami tahu Weten bahwa kami tidak pernah stop untuk bekerja untuk anak-anakmu Tuhan. dat u nooit stopt Bahkan sampai hari ini. Zelfs tot vandaag, Heer. Jadi kami terus mengatakan Gaan wij verder zeggen tentang Injil-Mu Tuhan. over uw woord, Heer. Kami berdiri di hadapan Wij staan voor uw aangezicht. hamba-Mu meletakkan tangan ini U dient aan die rechterhand en Heer. dengan kuasa-Mu Met uw macht pada anak-Mu Suster Lydia, op uw kind, zuster Lydia. di mana Suster Lydia mengalami long COVID. Waar zuster Lydia long COVID heeft Tapi hari ini, Maar vandaag, jam ini, deze uur, detik ini dit minuut, tidak ada kata long COVID. er is geen long COVID Tidak. meer. In de naam van Jezus Christus. Kau sudah keluar, Weggaan. tidak berkuasa di tubuhmu. Hij heeft dus geen macht meer in Jangan haar lichaam. Tuhan Yesus. In de naam van Jezus Christus. Ga weg. Kekuatan terus mengalir di tubuh Suster Lydia. Zal dus verder gaan stromen in het lichaam van zuster Lydia. In de naam van Jezus Christus. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Haleluya. That is who you are. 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 Bapak, terima kasih Vader, dank untuk u wel kehadirat-Mu di tempat voor ini. uw aanwezigheid hier. Tuhan Yesus, kami juga terima kasih untuk kasih-Mu yang kami Jezus, we rasakan. danken u voor uw liefde die Damai wij hier sejahtera-Mu, voelen. Uw vrede, sukacita-Mu, uw blijdschap dan Roh Kudus. en de Heilige Terima Geest. kasih Dank u wel. Kau telah memimpin kami U heeft ons memuji geleid dan menyembah om u te Bapa loven di en te surga. prijzen. Uw Vader in de hemel. Terima kasih Dank u wel untuk ketiga yang esa. voor de drie heiligen. Mari kita angkat kedua tangan kita. Laten we onze beide handen opheffen. Begitu besar kasih Bapa, Zo groot is de liefde van onze kasih Yesus Vader. Kristus De Tuhan, liefde van Jezus Christus. bersama persekutuan Roh Kudus yang De manis Heilige Geest telah menyertai saudara. is met u. Pulanglah dengan damai sejahtera Yesus Kristus Naar Tuhan. huis met de vrede van Jezus Christus. Pulanglah dengan kasih Yesus Kristus Tuhan. Maar naar huis met de liefde van Jezus Christus. Pulanglah onze dengan Heer. sukacita Yesus Kristus Naar Tuhan. huis met de blijdschap van onze Jezus Christus. Bahkan pulanglah dengan Injil Yesus Kristus Tuhan. Naar huis met het woord van Jezus Christus. Diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Zegen Tuhan is je Yesus. huwelijk in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah anak-anak dan cucumu, bahkan mantumu di dalam nama Tuhan Yesus. Zegen zijn uw kinderen, kleinkinderen en uw schoonkinderen. in de naam van Diberkatilah Jezus. generasi-generasi penerusmu. En zegen zijn uw volgende generaties. Dan diberkatilah pekerjaan, Zegen is uw werk, usahamu, uw business, kesehatanmu, uw gezondheid, kekuatanmu. uw kracht. Bahkan Tuhan memberikan hikmat En zelfs God geeft u de di wijsheid. dalam nama Tuhan Yesus In de naam van Kristus. Jezus Christus. Mari kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin.